Pak een strook haar boven het rechteroog. Verdeel die in 3 plukken. Links gaat onder eentje door en rechts gaat onder eentje door. Aan de linkerkant pak ik er nu een strookje haar bij. En samen gaan ze er onderdoor. Aan de rechterkant pak ik er een strookje haar bij. En ook die gaan samen onder eentje door. Aan de linkerkant laat ik een klein strookje haar vallen. Ik pak er een nieuw strookje haar bij. En samen gaan ze onder eentje door. Aan de rechterkant een strookje haar laten vallen, een strookje haar erbij en samen onder eentje door. Datzelfde herhaal ik nog een keer. Als je 3 losse plukken hebt, pak ik de eerste pluk op. Die gaat onder de naaste, over de volgende en dan met de pluk mee onder eentje door.
eerste pluk gaat onder 1, over 1 en samen met het andere haar onder de vlecht door. Tussendoor kan je de lusjes alvast loshalen. Aan de onderkant maak ik een gewone 3-strengen vlecht en zet hem vast met een elastiekje. Bedankt voor het kijken en veel plezier ermee!